Goedemorgen, Klaas-Jan, Stellema Verzekeringen. De skeermeldingen bleven binnenkomen bij Stellema Verzekeringen in Kollem. Het begon allereer vrete joen. Deze storm begon wel een beetje bijzonder qua skeren in ieder geval. Want de eerste skeren wie bij mezelf, een hele grote beam die omwaaide. Nou, dat wie volgens mij rond jel wachten. En vanuit die tijd kwamen er heel veel telefoontjes binnen. De meeste skeer wordt door de verzekering dekt, maar het komt net zo vaak voor dat er zoveel skeer is. Dat is een schoflien. In 2013 hebben we een keer zo'n storm gehad. Toen waren het volgens mij ook nog wel een beetje harder als nou. En toen hingen we een heel soort skeerders. Maar nu in de treien achter elkaar, ja, dat hebben we zelf nog nooit meemaken. Alleen dit weekend al binnen de 120 meldingen van skeer binnenkwamen. En daar bleef het net bij. Ik denk dat er nog wel wat bij komt. Daar komen ook de gebruikelijke skeerders. Ik denk de brandjes, de onriedingen, de iPads en telefoons die vallen. Die komen daarbij. Dus we kunnen wel zeggen dat het behoorlijk druk is. Het bedrijf is nou druk dwaande om alle meldingen aan te handelen. Lietse skeren gewoon heel snel. Dus zodra mensen dat repareert en de noten inchecken haar, dan kun je het heel snel afwikkelen. Ja, grotere skeren, dat neemt vaak wat meer tijd om te repareren. Dus dat kan wel een aantal weekenden worden.